27 april op Koningsdag gaat het zwembad open. En nou nog even verder het iepengiet de puntjes op de i zetten. Ja, het is de hele winter dicht geweest, hè? Dus even schoonmaken. De tegelwerken moeten netjes zijn, de kleedkamers, de wc's allemaal even nalopen. Dat ding is goed smarrig. Ja, die is een paar maand net broekt. Is dat leuk werk? Nou, ik vind van wel, want ik zorg echt dat ik ons kingmeidje ben en dat is king wordt. Dus dan vind ik het wel leuk om te doen. Is het goed smarrig na een winter stilstaan of valt het daar? Nou, je bent er stil in staren smar. Ja, dat mag wel aardig om de bak. Maar als we gewoon door de weken heen, we doen niet iemand in de weken. En dan ben je weer op een uur zelf wolven. Nou, tot een uur zelf het over zijn maar. En ik begreep dus op het moment dat het zwembad iepen is, dan heb je hem echt een hele vrijwilligersploeg zet je hem in. Ja, zeker. Ploegjes, schoonmaakploegen zijn 4 per ploegje. Dus het wordt 2 keer per dag king maken. En dat is dan de verste groep vrijwilligers. En dan hebben we de neetjes van de dorp ben je wat van kwam, tegen gewoon gezellig. En dan hebben we het weer even over, dus mij weer aan doen. Maar wat een tawiering van al die vrijwilligers. Ja, maar we zijn een kreutskop is wat, hè? Wat net missen. De hak trek je hier nou. Ik doe leiding of zo'n groepje. Maar nou een trekje die is, nou, dat is tijd voor nou, hè? Ik heb lang gedaan hier. Heb je nog genoeg vrijwilligers? Nou ja, dat is nu lastig, hè? Want we zijn denk ik 13 jaar geleden begonnen, 12 jaar. En de schoonmakers van het eerste uur worden wat ouder, want het zijn vaak ook wel wat oudere mensen. Of de jongen die weggegaan zijn, hè, vanwege werk of studie. Die houden er nu mee op na zoveel tijd. Die hebben het al die tijd gedaan vanaf het begin. En dat is nu wel een probleem om vrijwilligers te krijgen. Dus als mensen zeggen, we willen wel als ploegje 1 keer per avond, het is 3 kwartiertjes, willen we over 12 weken maar, gedurende het seizoen, willen we hier even schoonmaken om het zwembad hier te houden in de Trimorde, wat we graag willen. Nou, dat zou hartstikke mooi zijn. Als je wat vast een dorp wat creëren, maar ik moet even wat bron doen. Poetsen voor het warm. Poetsen voor het dorp.